Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Wild West, juist er op A1 tussen de Jouwer en Bolzert. 4 motorrijders zonder rijbewijs zijn daar aangehouden vanwege gevaarlijk rietgedrag. Toen de motorrijders een stopteken kregen van de politie, gingen 3 van de 4 van terug. Eén vlecht in de richting van Bolzert, hij reed op de verkeerde helte van de dik. 2 oren vlechten in de richting van het verkeersplein van de Jouwer. Eén koer der pakt worden, de oren is letter in Sint-Nico aanhouden. Als je zorgt naar die motorrijder die het richting Bolzwart als spookrijdend reed. Er zijn natuurlijk heel veel mensen die gaan 112 bellen. Want die zeggen natuurlijk die motorrijder maar heel snelheid op hun aankomen. Dus ja, die zijn een hoedje schrokken. Een grote brand vannacht op het Jereveen. Een squarre op een bedrogen terrein ging daarbij in vlammen op. Er viel 3 uit te slaan naar omliggende bedrogen. Het vuur begon hier. Van de squarre is net een soort meer. Van het achterliggende autobedrijf gelukkig vol, maar dat liep er vannacht hier los. De brandwacht rukte daarom manmachtig uit om slimmer vat te komen. De gebouwen eromheen staan er heel dicht op, een bedrijfsverzamelgebouw. En je kan ik wel zien, de beplating, alles is al aanstraald. En de ramen zijn al sprongen bij de garage. Dus dat wie even een groot alarm? Dat wie even een groot alarm. 20 brandwachtmannen waren daarom inzetten om het vuur te bestrijden. Die konden voorkomen dat het oorslag naar onder andere dit autobedrijf. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet bekend. De 26e editie van de Ballonfeesten op een Jouwer het 24.000 betellende bezoekers lutsen. De organisatie vindt het evenement slagen. Ik al wie het net altijd lieke mooi waar. Het zegt er eerst nog net uit dat er een soort ballon de lucht in kon. Zo wie het waar, vreet die te min om te varen. Op de orendagen gingen alle ballonnen wol omheen. De eerste bezoekers die een kaartje keepje voor het festivalterrein binnen ik een protemeesken die van de Dika naar de ballonnen joggen. Het al bezoekers zo dan boven de 100.000 lezen. De jest liep het al begon te wijzen in de botanische tuin van de Kroethof in Boetenpost. Daar zit het ziental knalreerde inktveszwam de groen uit. Dat binnen hele zeldzame poddestvollen. Nooit eerder ben ze zo noordelijk in Nederland voen. Ze komen oorspronkelijk uit Australië en binnen de jaren 70 voor het eerst in Nederland voen. Wargelist Jan Jongepier is verstoren. Hij is in Friesland vooral bekend worden als bespeler van het wargel in de Grote Tjerk in Ljouwert. Jongepier kwam in 1981 naar Ljouwert en ontwikkelde hem als landelijk verneemd wargelist. Als jongen wie hij als jocht van het instrument. Ik weet van meet ervan dat ik ook als kind van een jaar of 8, 9... als er boekjes over orgels uitkwamen, dan zette ik dat op mijn verlanglijstje voor Sinterklaas. En dan dat boekje moest ik hebben. En dat leerde ik dan min of meer uit mijn hoofd. Jongepier had geregeld advies bij wargelrestauraties en verschillende publicaties op zijn naam staan. In 2004 kregen er de Zwelingprijs vanwege zijn bijzondere verdiensten voor de wargelcultuur in ons land. Jongepier is 70 jaar geworden. De Boltse fiets van toerheld Johnny Hogerland het 5600 euro opbracht. Hij werd morgen in Rusterveen onder de heegste bierder hoe lange. De Boltse fiets is veilig voor het goede doel. Hogerland zal hem zelfs voor de start van het criterium van Rusterveen uitrekken. Het yield voor de fiets is voor Tour for Life. Dat is een internationale hutfietstocht voor Artsen zonder Grenzen. De heegste bierder is Arjen Theo uit Noord-Holland. Hij houdt de fiets om zijn huid, die het nevens hem zijn hele lippen voor een kleerstien het. Op Vlieland is dit weekend een ringelropvoen. De zeehoen komt gewoon waar in de Poolstreek voor. De rob is redden door de EHBZ, de eerste help bij zeehoenen, en doet naar de zeehoenencrash in Pieterburenbracht. Het gaat om een wiefke. Ze weegt 15 kilo en is na alle gedachten 5 maanden in binnen in de buurt van Greenland of Iersland. De rob leidt nu nog in quarantaine. Voor de mannen kunnen ze weer vrijlitten worden. We besluiten maar het waar. Het is juni is nog lang zacht, zowat 20 graden. Morgen een prottezinnen en een temperatuur van goed 26 graden. Het is rustig waar, maar een zwakke, heguitmatige zuideerste wind. En dan staat je deze kwartier dadelijk hier en boppenslag. En ik meld me mij meer Friesnijs, haastens om 6 uur.